Ik was dankbaar en blij. En weet je, er is een regel die in mijn hoofd zingt eigenlijk al sinds de leidersconferentie. En dat is deze. Can you believe we get to do this? Kan je geloven dat wij dit kunnen doen? Je hoeft niks te doen, maar we kunnen het doen. We hebben de mogelijkheid om zegen te zijn. Kerken te bouwen in Nederland en in Vlaanderen. En een zegen te zijn in India en Sri Lanka. 90 voorgangers echtparen. Heel veel daarvan. Leven in kleine dorpjes. Brengen het evangelie in kleine dorpjes. Leven heel sober in armoede soms. En Anton Selvan die dat overziet. Ja, daar is hij. Zwaaien. Ga even zwaaien, even zwaaien. Je hebt een witte trui, anders iedereen ziet je heel goed. En wie is die jonge dame naast jou? Dat is niet Anton, hè? Dat is heel goed. Je doet het samen, ik zie het al. Anyways, hij overziet 90 verschillende kerken in India en Sri Lanka. En hij heeft gevraagd, en ik zei natuurlijk, gaan we zeker doen. Kunnen we de voorgangers echtparen een lekker kerstmaaltijd geven met hun gezin thuis? Dat ze ook lekker kunnen vieren en een mooi moment hebben. Dus dat gaan we sponsoren. En je hebt het gezien van in Asdod. En ik ben zo dankbaar en blij. Can you believe we get to do this? Dat we met elkaar een zegen mogen brengen in Nederland, in België, in India, Sri Lanka en in Indonesië. Ja, ook Indonesië, ja. Staat hier ergens op een filmpje? Ik bedoelde Israël, maar Indonesië gaat ook nog een stukje heen. Ja, hebben jullie dat filmpje al gezien? Ik ben de tel. Is dat volgende keer? Nee? Jawel. Dat we een Pastor Jeffrey een zegen hebben meegegeven. Ja, dat is vorige week geweest. Ja, ja. Ik ga je een geheim vertellen. Want ik heb een deel van ons hart voor het huisoffer al uitgegeven. Ja. Ja. Ja, als ik moet gaan zitten wachten tot... Ik bedoel, er zijn kansen en mogelijkheden op zo'n moment. Pastor Jeffrey is hier, wij zegenen Indonesië. Toch? Die zegen is daar al. Enzovoort. Dus dat soort dingen, dat doe ik dan. In vertrouwen. In geloof. En dan zegt ons mijn team, hart voor het huis op zo'n 6 weken. Ik zeg, ja jongen, nu kan het. Nu kan het. Dus zo ben ik dan. Oké, we gaan. Can you believe we get to do this? En ik wil je hopelijk inspireren vandaag. En sommige mensen zullen zeggen, hoe kan je nou een hart voor het huis offer, zo'n speciale collecte offer, doen met kerst? Kerst is al zo'n dure maand, zeggen ze dan. En dan kijken ze ook heel duur bij. Kijken ze daar heel duur. En dan zeg ik, luister goed, kerst is het feest van de Heer Jezus. Je mag van mij kalkoenen eten zoveel je wil. Maar gaan we nog niet vertellen, al het geld is op, ik heb zoveel kalkoenen zitten te eten. Het kerst is het feest van de Heer Jezus. Dus ik daag iedereen uit, ook mezelf. Ik ga de Heer Jezus danken uit dankbaarheid. Uit grote dankbaarheid dat Hij mij eeuwig leven heeft gegeven. Dit is zijn feest. Dit is zijn geboorte, dit is zijn komst naar mijn leven toe en naar de wereld toe. Dus daarom, juist met kerst, uit dankbaarheid en uit visie en inspiratie. En als het dan nog wat over is, ga ik kalkoen eten. In die volgorde. En als ik niks meer heb, kom ik bij Sandra. Dan zeg ik, heb je wat van dat goud voor mij? Want jij gaat niet naar de goudinwisseldinges, maar oké. Hey, echt geluk, even een introductie. Echt geluk is waar je aan kan bijdragen aan iets moois. Ja toch? Aan iets moois. Zoveel mensen zijn unhappy, niet happy, gewoon om deze reden. Omdat ze niet eigenlijk bijdragen aan iets moois. Aan iets wat betekenis heeft. Er is iets moois in vrijgevigheid. Er is iets heel kostbaars in iets betekenen voor een ander. Van je salaris word je niet gelukkig. Je wordt gelukkig van wat je ermee doet. Als je het goed doet dan. Ik zie sommige mensen met dikke salarissen zijn helemaal niet gelukkig. Omdat ze niet weten wat ze ermee moeten doen soms. Ik heb 1 keer in mijn leven iemand gehad, die werkte bij een bank. Ik ga hem niet vertellen wat hij deed. Die letterlijk in mijn gezicht zei, een christen hè. Ik weet echt niet, Erold, wat ik met mijn geld allemaal moet doen. Ik zei, nou, ik heb nog een paar suggesties. 1 keer in mijn leven meegemaakt. Iemand die het gewoon zegt. Ik heb zoveel poen, ik weet gewoon niet meer. Oké, nou... Weet je, het doel van je leven is niet succesvol zijn. Het doel van je leven is vruchtbaar zijn. Vrucht dragen. Maar je kan een hele succesvolle carrière, maar als het geen vrucht draagt voor de Heer, dan word je er niet gelukkig van.
dan is er niet die voldoening. Toch? Als je later je hoofd te graven legt, hoe noem je dat? Wil je nou succesvol zijn of wil je vrucht gedragen hebben? Sommige mensen met misschien een goede carrière, heel veel geld enzovoort, en die lijken een beetje op een boom, een mooie boom met heel veel appels aan de boom. Helemaal zo. En dat is gewoon zwaar. Zoveel appels. Zwaar. Maar er is geen voldoening. Er is pas voldoening als iemand een appeltje komt eten. En zegt, dat is lekker. En een vriend haalt, neem ook een appeltje. Onbespoten. Bio. Zo'n appeltje die je niet plakt als je een beet pakt. Ken je dat? Ik zei tegen mijn ik gooi ze tegenwoordig echt in de prullenbak. Koop je een appeltje en dan plakt je van de wat ze allemaal opgespoten hebben. Ik ga af en toe naar Zuid-Limburg en dan heb je onbespoten. Dat is lekker. Ze zijn ook niet zo groot, dus lekker. Anyways, een boom die alleen maar vol met vrucht hangt, die draagt nog geen vrucht, althans niet in de zin waar die voor bedoeld is. Maar daar waar de boom appeltjes begint te geven en mensen beginnen te genieten van de appeltjes, daar komt de boom tot bloei. Daar komt de boom in zijn bestemming. Ja, toch? En zo is het ook met jou en mij. Weet je, soms word je zelfs een beetje moe. Weet je dat vrucht dragen, dat vermoeiend kan zijn. Dat is hard werken. Dat kan hard werken zijn. Maar het geeft dan altijd weer die voldoening. Dat je dan aan het eind denkt, ja, toch blijf ik dit doen. Want dit draagt vrucht, dit geeft mij voldoening. Mark Twain die zei, er zijn twee dagen heel belangrijk in je leven. Eén, de dag dat je geboren werd. En twee, de dag, kan je hem afmaken, dat je weet waarom. God heeft een plan met je leven. Wat jouw gaven talenten zijn. Hoe jij de Heer kunt dienen, een zegen kan zijn voor mensen. Dat geeft je voldoening. Vrijgevigheid is een teken van volwassenheid. Teken van volwassenheid. We hebben kleinkinderen. En Mathilde zegt, ik kan eigenlijk niet meer met ze naar de speelgoedwinkel. Nee. Want ze graaien, willen alles hebben. Dat is kinderlijk. Dat mag op die leeftijd, mag dat. Maar we hebben pas geleden gesproken over Jacob. Die wilde ook de zegen hebben. Maar waarschijnlijk dacht hij alleen aan zichzelf. God moest een beetje laten zien nog. De zegen is voor niet alleen voor jezelf, Jacob. Je mag ervan genieten, maar voor anderen. Om iets te betekenen voor anderen. Vrijgevigheid is een teken van volwassenheid. Dat we groeien als christen. Wij kunnen in een speelgoedwinkel lopen. En dan kopen we een speelgoeddingetje. Maar dan geven we aan een ander. We zijn een beetje aan het groeien in volwassenheid. Ja toch? Zo is het in de geestelijke wereld. Zo is het in de wereld met de Heer net zo. En weet je dat het goed is tegen depressiviteit? Er zijn een aantal mensen die door de huisarts zijn gezegd, die zo in de eenzaamheid en in de depressiviteit enzovoort. En dat de huisarts zei, je moet eigenlijk ergens naartoe, een positieve omgeving, onder de mensen zijn. Niet alleen maar thuis zitten te zitten. Sommige christenen moeten dit horen. Niet alleen maar thuis zitten te zitten, laat je schermpje. Steven Furtick, fantastisch. Ik geniet, ik bloei op met die man. Maar als ik alleen dat, is niet het leven wat God voor ons heeft. Ja, toch? Anyways, dus er zijn hier een aantal mensen die zijn gekomen. Maar waar sturen we ze dan naartoe? Naar jij mooi. Jij mooi. Waar allemaal meiden, dames hier uit de buurt enzovoort. En dan komen ze tot leven. Dan komen ze relaties, contacten geven. Uitreiken naar andere mensen. Dat is goed voor je. Dat is goed voor je. Je hebt gierigheid heb je al geprobeerd, toch? Gierigheid. Daar ben je niet gelukkig van. Dus nu gaan we vrijgevigheid doen. Is dat oké? Iedereen nog steeds happy? Als je meekijkt, waar heeft hij het over? Als je hier voor het eerst bent trouwens, disclaimer. Als je hier voor het eerst bent of je bent ons een beetje aan het leren kennen als CLC, geniet gewoon lekker. Maar, niemand is iets verplicht. En als we het praten over een speciaal offer wat we willen brengen voor de Heer Jezus komende week, als voorbereiding op kerst, dan voel je vrij. Maar zeker als je hier een beetje nieuw bent, dat je denkt, ja, vind je het goed als ik eerst even een beetje jullie leren kennen. Helemaal begrijpelijk. Spreuken 11 vers 24. The world of the generous gets larger and larger. The world of the generous, de wereld van de vrijgevige, wordt groter en groter. Ik ben zo dankbaar, echt zo dankbaar. Dit offer wat ik ga brengen volgende week is een offer van dankbaarheid. Zelfs als ik hier sta en achterom kijk en zo het huis van de Heer zie. En als ik zie wat God aan het doen is in de CLC family, dan ben ik zo dankbaar. En mijn wereld wordt groter, dat hebben jullie wel ontdekt, toch?
De wereld wordt groter. En onze wereld wordt groter, want we doen het met elkaar. Ik hoop echt dat iedereen in Den Haag heel dankbaar is voor de hele CLC-familie. En dat je dankbaar bent dat we dit mogen bouwen. Dat Den Haag is geroepen om invloed te hebben in dit land. We zien elkaar elke week op tv, toch? Elke journaal achter u zelf. En al die brandjes in Den Haag en zo. We zien het allemaal. De Heer die wil ons gebruiken. In de NBG staat, er zijn er die uitstrooien en toch meer verkrijgen, terwijl anderen meer inhouden dan recht is en toch gebrek lijden. De zegenende ziel wordt overvloedig verkwikt. Wie laaft, wordt ook zelf gelaafd. Laven is een ouderwets woord. Het is een alcoholvrij biertje op een warme zondagmiddag. En dat is verfrissen. Wie andere mensen verfrist, wie een zegen is voor een ander, die wordt zelf ook weer gezegend. Pastor Prins, sommigen van ons kijken ook naar hem met plezier. En hij zei dit, de manier waarop je naar God kijkt, de manier waarop jouw beeld van God, wie hij is, je hemelse vader, je liefdevolle vader, of toch nog een beetje, bepaalt hoe je omgaat met je financiën. Niet je financiën, niet je bankrekening bepaalt, dat je kijkt naar de Heer, hoe je God ervaart, hoe je naar hem kijkt, dat bepaalt omgaan, hoe we omgaan met dingen als financiën. Dus nummer 1, can you believe we get to do this? Ik zei het net al, ik vind het een mooie, ik vind het inspirerend. Ik hoop dat het jou inspireert. Dat we tegen elkaar kunnen zeggen, kan je geloven dat we dit kunnen doen? Dat er nog heel veel mensen Jezus gaan leren kennen? Dat ik een offer breng van dankbaarheid en van investeren, allebei. En dat ik wil investeren in mensenlevens. Investeren in steden aanraken. In zelfs een land aanraken. Investeren in mensen die Jezus leren kennen. Op hun beurt vrijheid gaan ervaren. Nieuwe identiteit die ze hebben in hem. En dan geïnspireerd door zijn liefde een verschil gaan maken. Op hun beurt in hun wereld. Schitterend. Ik ben 18 jaar heb ik geleefd zonder te weten waarom. Mijn vader zei, kindjes maken, zei hij dan. Gaan kindjes maken. Nou, dan maakten ze mij. Dan ben ik dan, hallo. En toen vroeg ik na een paar jaar, waarom leef ik eigenlijk? Waar is dit dan? Ik zei, ja, geen idee. We wilden kindjes. Iedereen wil kindjes, wij ook. En dan word je nog wat ouder, word je tiener. En dan denk je, nou, ik kan iemand me vertellen wat ik hier doe? Nee, dus. Niemand kon me dat vertellen. De rest van, heb je wel eens vaker gehoord. Gelukkig gaf God christen op mijn pad van de studentenvereniging. Christen, gelovige mensen. En ik heb mogen ontdekken wat het is om een doel te hebben in je leven. Om iets te hebben om voor te leven. Iets wat groter is dan jij. What you're part of is bigger than the part you play. Ik hou van die one-liners, die helpen mij. Die houden me scherp. Zal ik nog een leuke one-liner geven? Nog een leuke. Ik ben ze aan het verzamelen, echt waar. Met de roundtables, met de voorgangers. Dan komen we op een gegeven moment nog op een mooie one-liners. Dit is een hele mooie voor Den Haag. Tilburg, even Den Haag. Waar iedereen praat. De democratie. Dus we hebben allemaal een mening. En we hebben allemaal een vingertje in de pap. We allemaal meedenken en meepraten. En meedenken. En wat we ook graag doen is meedenken. En meepraten ook. Hier komt een one-liner. You ain't helping if you ain't helping. Ja. You ain't helping if you ain't helping. Kijk, de christenen doen dat gelukkig niet. Maar in de wereld waar we in leven, zeker in deze stad, zijn er zoveel mensen aan het meepraten. En soms denk je wel eens, you ain't helping if you ain't helping. In het Nederlands hadden we vroeger deze, de beste stuurlui, staan niet in het midden van het veld hard te werken, aan wal. Anyways, dat gaat niet over mijn preek. Toch even tussendoor. Maar ik hou hem er wel in. Dus we hebben straks weer een tijd, dat ga je allemaal nog horen, leiderschapsfocus, volgend jaar ergens. En dan gaan we die op het toilet ophangen. De poster. You ain't helping if you ain't helping. Denk er maar over na. Oké, dus. We kunnen ook deze ophangen, Lydia. Doe wat je hand vindt om te doen op het toilet. Lijkt me ook een leuke. Zit je daar? En ik, wat staat hier nou? We hadden er een paar opgehangen bij de leadership conference.
En ik heb één dame, een pastora, dus een pastorswijf, zeg maar, van, ik zeg niet welke stad. En die vond ze zo leuk allemaal. Die is bij alle dames toilet, alle deuren wezen kijken. Wat een leuke allemaal. Deze is ook leuk. Doe wat je hand vindt om te doen. Ja. Net gedaan. Oké. Okay. Matthäus 6, vers 19. Verzamel je geen schatten op de aarde. Mot en roest vreten ze weg. Dieven breken in om ze te stelen. Verzamel schat in de hemel. Want daar vreten mot nog roest ze weg. Daar breken geen dieven in om te stelen. Maar je schat is, daar zal ook je hart zijn. Je kan je hart sturen met waar je je kostbaarheden naartoe brengt. Waar je investeert, daar gaat je hart naartoe. Ja toch? Pas geleden liep ik weer op het Malieveld. Rondje Malie, ga ik vaker doen weer. Met mijn kantoor daar vlakbij. Rondje Malie, hebben we dat al in het filmpje gezien, kantoor? Rondje Malieveld. En ik kijk vanuit het kantoortje, kijken we op het Malieveld. De boeren zijn weg. En nou staat er weer een circus en weet ik, nou ja. De hele Malieveld wordt opnieuw ingezaaid. Dankjewel hoor. Anyways, dus. En dan bidden. Heer, u heeft hier zulke grote wonderen gedaan in de dagen van T.L. Osborne. Open die bron again. Opnieuw, Heer. Open de bron, open de bron. Geef een opwekking in dit land. Breng nog heel veel mensen terug. Waar is je schat? Het oog van de lamp is het lichaam. Het oog is de lamp van het lichaam. Als je oog helder is, zal heel je lichaam verlicht zijn. Maar als je oog troebel is, zal er in heel je lichaam duisternis zijn. Als het licht in jezelf verduisterd is, hoe groot is dan die duisternis? De Heer Jezus daar aan het spreken. Niemand kan twee heren dienen. Hij zal of de ene haten, de andere liefhebben. Of hij zal toegewijd zijn aan de ene en de andere verachten. Daarom juist met kerst. De Heer Jezus nummer 1. God is nummer 1. Niet mijn financiën. God is nummer 1. En dan wil ik hem dienen. Ik kan niet allebei dienen. Geld en God. God vertrouwt mij iets toe, zodat ik hem kan dienen ermee. De Heer zegt dat hier. Je kan niet het een en het ander. Maak je geen zorgen, zegt de Heer. Wat je zal eten en drinken over je lichaam, wat je zal aantrekken. Is het leven niet meer dan voedsel en het lichaam niet meer dan kleding? Dat zeg ik wel eens tegen Mathilde. Als ze weer thuis komt. Ja, dat was korting. Is het niet meer dan kleding? Zeg ik. Nou, maar ze ziet er altijd ook uit. Kijk naar de vogels, God zorgt voor ze. Kijk naar de ladies in het veld, hoe ze groeien, hoe mooi ze zijn in al hun schoonheid. Nog mooier dan koning Salomo. Maak je niet bezorgd, wat zullen we eten, wat zullen we drinken, waarmee zullen we ons kleden. Het zijn allemaal dingen die de heidenen najagen. De Heer Jezus zegt, God de Vader, God jouw Vader, hier heb je het vertrouwen. God jouw, dit is een vraag van vertrouwen. God jouw Vader weet dat je dat allemaal nodig hebt. Hij zal voor je zorgen. Hij zorgt voor de vogeltjes. Hij zorgt hij zeker voor jou. En dan zegt de Heer, zoek eerst zijn koninkrijk. Zoek liever eerst het koninkrijk van God en zijn gerechtigheid. En al die andere dingen zullen gegeven worden. Nou, het oog zuiver is, dat was een uitdrukking in die tijd. En het schijnt nog steeds in Israël een uitdrukking te zijn. Als ze zeggen, he has a good eye. Hij heeft een goed oog. Dat betekent, hij is vrijgevig. Dus als iemand, weet je, je gaat ergens wat eten of wat drinken en die persoon betaalt de rekening. Hij is vrijgevig, hij deelt, enzovoort. En dan zeiden ze, hij heeft een goed oog. En dat is de uitdrukking die ze kenden in die tijd toen de Heer Jezus dit zei. Te midden van zijn lange en mooie preek, de enige echte lange preek in Matthäus 5, 6 en 7, de bergreden. Daar middenin zegt de Heer ineens iets, als je vrijgevig bent, dan gaat het allemaal goed komen. God zorgt voor je. God zorgt voor je. Nummer 2, investeren in mensen. In de stad. En in de wereld rondom. Ik hoop zo dat we met elkaar dit offer brengen komende week. Als investeren. Met visie. En met dankbaarheid en met visie. Dan zei je, Heer, ik investeer in de beweging, in het voortbewegen van uw kerk, in het voortbewegen van het Koninkrijk van God hier in Den Haag en daar in Tilburg. In het voortbewegen. Vind je niet prachtig? Ik kan me nog herinneren, in Tilburg, de eerste connectgroep, volgens mij hadden we 7 mensen. 7 mensen. En het begon een beetje te groeien. En toen deden we een high tea. High tea, ik weet niet hoe dat is magisch, dat weet je, magische high teas. Waren er ineens 35 dames. En wij dachten, waar komen ze allemaal vandaan? Maar ze waren er, 35 dames. Dus de sleutel tot kerkgroei, iedereen die meekijkt, is high tea.
7 mensen begonnen we en nu zitten we in Tilburg met 2 diensten. Ruim over de 200 mensen op een zondag daar. En denken, wow, can you believe? We get to do this. En ik weet zeker dat Tilburgers, Brabanders daar, die zijn ons dankbaar. Voor Hart voor het Huisoffer 4 jaar geleden, 3 jaar geleden, hoe lang zijn we er bezig? En dan steeds weer een beetje investeren en zaaien. Ik wil, lieve mensen, dat je dit doet met visie. Dat je weet waarom je dit doet. Daarom nemen we de tijd de week ervoor, zoals nu, om je voor te bereiden. Niet emotionele... Of je komt binnenvallen en je denkt, wat hebben we nou, een speciale collecte? Nee, ik wil dat je bidt, dat je voorbereidt, dat je plant, dat je nadenkt over wat het woord van de Heer zegt, wat je vandaag hoort, zodat je met visie investeert. En dan is de return on investment, zoals dat heet, is mensen die Jezus leren kennen voor de eeuwigheid. Huwelijken die gered worden. Tieners die vervulling vinden in het kennen van Jezus persoonlijk. Die nee kunnen zeggen tegen allerlei dingen in de wereld. En zeggen, ik geloof in een beter plan voor mijn leven. Dan de eerste, de beste snotneus die ze raak komt dienen. Dacht je nou serieus? Oh, sorry, dat is een ander onderwerp. Anyways. Investeer in mensen. Mijn plan ken ik. Jeremia 29 vers 11. Mijn plan met jullie staat vast. Dat is niet alleen voor jou persoonlijk. Dat is voor een kerk. City Life Church Den Haag. City Life Church Tilburg. God kent zijn plan met jullie. Weet je dat? Dit is geschreven aan een volk, hè? Deze tekst. We leggen hem altijd op onszelf vaak, maar hij is voor een volk geschreven. Ik heb jullie geluk voor ogen, CLC Tilburg. Ik heb niet jullie ongeluk. Ik zal je een hoopvolle toekomst geven. Jullie zullen mij aanroepen tot mij bidden en ik zal naar jullie luisteren. Jullie zullen mij zoeken en ook vinden als je mij tenminste met hart en ziel zoekt. Mooi is dat, hè? God heeft een plan met Den Haag. Daarom loop ik te bidden op het Malieveld. God heeft een plan in Tilburg. Wist je dat toen er nog... Volgens mij, ja, ik denk dat ik het goed zeg. Er was nog niet eens een connectgroep. Ik rij af en toe van hier, waar ik woon in Den Haag, naar Vaals. Omdat we daar een klein studiootje hebben. En regelmatig, s'avonds laat, dan moet je denken om 1 uur 's nachts of zo. Dan stapte ik uit in Tilburg. Om 1 uur gebedswandeling doen. Bidden, in mijn eentje. 1 uur. 1:30, 1:45. Erel, je moet nog naar Vaals. Oh ja. Bidden. Bidden. Investeren. Tijd investeren. Gebed investeren. Zeg, Heer, u had bevestigd. Er gaat iets moois gebeuren. U heeft een plan met deze stad Tilburg. U heeft een plan. Wij hier in Den Haag, we begonnen met 45 mensen. Kees Tiemers zegt ons deze 52 waren. 24 jaar geleden ruim, in Voorburg. Heer, u heeft een plan. Oh, lieve mensen, ik hoop zo dat je investeert met... geloof en met visie. Hoeveel Brabanders komen ons straks bedanken in de hemel? Brabanders. Ja, ik had van het geloof gehoord. Ik ben katholiek opgegroeid. Wel een godsbesef. Maar het is zo tot leven gekomen. En het is mijn relatie zo persoonlijk met de Heer geworden. En dan zeggen we, graag gedaan. Toch? En andersom, er zijn mensen daar die investeren heel mooi in de CLC-familie hier. Gaat 2 kanten op. Kom ik over? Dit is geen bedelpraatje, dit is visie. Can you believe we get to do this? Kan je geloven dat met dat wat je in je hand hebt, dat je zo verschil kan maken? Schitterend. Ik vind in ieder geval, ik word er blij van. Dat merk je misschien wel. Uitreiken naar het mooie plan van God. Uitreiken naar zijn plan. Voor Den Haag, voor Tilburg. Uitreiken naar zijn plan. Met wat je hebt vandaag, nummer 1. Wat je hebt vandaag, de Bijbel zegt, good planning and hard work lead to prosperity. But hasty shortcuts lead to poverty. Spreuken 21 vers 5, de New Living Translation. Good planning and hard work. Ik geloof dat helemaal. We zijn aan het nadenken, we zijn aan het bidden komende week. Heer, wat kan ik doen? Wat kan ik bijdragen? En een deel van jouw financiën vertegenwoordigen jouw harde werken. Je hebt er hard voor gewerkt. En dat is waar. En nu gaan we goed plannen. Kijken wat God gaat doen en wat God aan het doen is. En daar waar vuur is, het vuur aanwakkeren, vuur van de Heilige Geest. Good planning and hard work lead to prosperity. Wat we hebben vandaag. Nummer 2, de visie van morgen. De King James, people perish. Without vision, the people perish. Zonder visie verwildert het volk.
Er zijn zoveel mensen die in deze wereld leven en zeggen, is er een plan, is er een antwoord? Ik las pas een artikel over millennials en dat stemt me heel hoopvol. Waar steeds meer millennials zeggen, vertel het me maar gewoon. Spaar me de verpakkingen en alle prachtige verhalen eromheen. Ik wil het gewoon weten. Bestaat God ja of nee? Wat doet hij dan voor jou? Hoe kan ik dat leren kennen? Is er een plan? Is er een route? Is er een doel? Is er een bestemming? En dan zeg je, ha, ik ben zo blij dat je het vraagt. Ja toch? Van de ervaring, natuurlijk de ervaring. Maar steeds meer mensen komen erachter, ja, de ervaring, ja, ik heb een fijne ervaring gehad. En dan? En de volgende dag, dan is de ervaring weer voorbij. Gemerkt? Wie van jullie is naar Soldaat van Oranje geweest? Ik ga er volgend jaar heen. Ik heb de kaartjes besteld. En voor het hele gezin. Maar ik weet nu, het is een fantastische ervaring. Maar laten we zeggen 2, 3, 4 weken later. En dan? Dus pak je je toestel. Oh ja, ik had een fotootje van de soldaat. Leuk, ja, ja. Moet je doen, hè, als je dat kan betalen dan. Dat is vrij duur. Maar dit is wat ik leer. Mensen willen echt antwoorden op hun levensvragen. Waar gaat dit heen? Even leuk, van hype naar hype, maar na 25 hypes wil ik wel eens weten of dit ergens heen gaat. Dat is een goede vraag. Als je die vraag hebt, jonge mensen, waar gaat het allemaal naartoe? Van hype naar hype, dit is leuk en dat is leuk en Facebook wil nog gaaf. Waar gaat dit ergens heen of niet? Dat is de beste vraag in je leven die je kan stellen. Beste vraag die je... En wat een voor... Can you believe we get to answer those questions? Oké, ik moet door, ik loop uit, maar er komt, ik ben enthousiast. En ik hoop jij ook. Dus wat heb je vandaag in je hand? Je visie voor morgen. En droom Gods droom. Droom Gods droom. Zijn droom voor de stad, hier in Den Haag en regio. Zijn droom voor Tilburg en Brabant. Droom Gods droom, investeer erin. Nummer 3, partner met God. Partner met God. Partnering with God. Partner met God. God heeft het altijd al zo bedoeld, vanaf Adam en Eva al. En hij zegt het eigenlijk een beetje zo. God zegt, ik creëer en jullie bouwen. Ja toch? God schiep de hemel en de aarde. Mijn vader denkt geloof ik dat hij mij gemaakt heeft. Nou, dat is niet helemaal waar. Goed nieuws voor sommige mensen. Je vader en je moeder hebben jou niet gemaakt. God heeft jou gemaakt. Altijd goed onthouden. Dat deed hij. Het was een partnerschap. Tussen je vader en je moeder en God. De schepper. Dus hij zei, ik wil graag creëren en dan gaan jullie bouwen. Ik schep een hemel en een aarde en dieren in het veld. En Adam en Eva, geef jullie namen aan die dieren. Ga daar wat mee doen. Ga de aarde bewerken. Maak er iets moois van. Dat is wat God nog steeds zegt. Sommige mensen zeggen, waarom als God liefde is? Waarom zijn er dan oorlogen? Waarom is er dan honger? Waarom is er dan... Heb je deze tekst wel eens gelezen? Waar staat hij? Psalm 115, vers 16. De hemel is de hemel van de Heer. Maar de aarde heeft hij aan de mensenkinderen gegeven. Dat is een grote verantwoordelijkheid. Maar de reden dat er oorlog is, is mensen. Niet God. De reden dat er honger is, is mensen. Niet God. Er is genoeg eten en drinken op deze wereld. De reden dat de aarde begint te wankelen en klimaat en mensen zich zorgen maken, is niet God. Het is mensen. Hoe we omgaan met dingen. Ja toch? Goed onthouden. Dus hij zegt, ik wil jou gebruiken als partner. Om mijn koninkrijk vooruit te bewegen. Om mijn koninkrijk te financieren. Om mijn koninkrijk te zegenen. Om deel te zijn daarvan. En zoals ik al zei, wat is het mooi dat je kan ontdekken als christen. Je hebt een doel. God heeft een plan. Hij vindt je belangrijk. Hij wil je erbij hebben. Als partner van hem. Zoon, dochter, medearbeiders. Geef het een naam. En dat geeft ons waarde. Dat geeft ons goddelijke waarde. Dat de Heer zegt, jij hoort erbij. Je past, je bent die puzzelstuk. Jij hoort erbij, ik heb een plan met je leven. God zoekt altijd naar partners. Om een kanaal te zijn waar hij doorheen kan werken. Hij houdt van de vreugdevolle gever. Dat staat 2 Korinthe 9 vers 6. Bedenk dit, wie karig zaait zal karig oogsten. Wie overvloedig zaait zal overvloedig oogsten. Laat ieder zoveel geven als hij zelf besloten heeft. Dit is echt belangrijk. Dat is een disclaimer voor mij. Jij bepaalt hoeveel je geeft. We gaan niet manipuleren.
We gaan niet bellen, ken het niet een beetje meer. Maar we gaan, het is iets tussen jou en God. Als je niks wil geven, prima. Ik zeg het in het filmpje, ik zeg het ook nu nog een keer. Ik vraag je niet om je geld, ik vraag om je gebed, om te bidden. Zoals jij besloten hebt. Zoals jij besloten hebt. Zoals jij besloten hebt. Vrijwillig. Het enige wat ik kan doen, en daar ben ik mijn best voor aan het doen vandaag, is je inspireren. Op ideeën brengen. Maar het is toch echt jij die de keus maakt. Paulus wist dat ook al. Hij zei het in Korinthe. Hij zei, zoals jij besloten hebt. Daarom nemen we een week de tijd. We hebben tijd om na te denken. Om te besluiten. Je gaat niet meer geven dan je hebt. Je gaat geven wat je denkt dat wijs is en dat God op je hart legt. Zoals jij besloten hebt. Zonder tegenzin of dwang. Want God heeft liefde wie de blijmoedige gever. Wie blijmoedig geeft. God geeft u de macht om u te overstelpen met zijn gaven. Zodat u altijd in alle opzichten voldoende voor uzelf hebt. En nog ruimschoots kunt bijdragen aan allerlei goed werk. Dit in een nutshell, samengevat, is Gods plan met je financiën. Dat jij genoeg hebt en genoeg hebt om te geven. Dat is Gods plan met je financiën. Eigenlijk in één regel samengevat. Zodat je kan ruimschoots kan bijdragen. Zoals staat er geschreven, hij deelt uit aan de armen. Zijn rechtvaardigheid houdt stand voor altijd. God die zaad geeft om te zaaien en brood om te eten, zal ook u zaad geven en het laten ontkiemen, zodat uw vrijgevigheid een rijke oogst opbrengt. Ik geloof echt dat dat waar is. Als God iemand ziet die weet wat het is om te zaaien, die zal hij nog meer zaad voorzien. Hier heb ik iemand gevonden, een zoon, een dochter van mij, die weet wat het is om te zaaien. Ik ga nog meer zaad geven. Want hij is een partner van mij in de bediening. Partner van het Koninkrijk van God. Brood om te eten staat er. Zaad om te zaaien. God wil dat je brood hebt om te eten, dat je zelf kan leven. En dat je iets hebt om te zaaien in zijn Koninkrijk. Nummer 5. God belooft een open hemel. Malachi 3. En dan staat het vers 10, de Heer belooft het. Stel mij maar eens op de proef, zegt de Heer van de hemelse machten. Breng alle tienden naar de voorraadkamer, zodat er voedsel in mijn tempel is, in mijn huis. De tienden die breng je naar de lokale kerk, naar Gods huis. En zie dan of ik niet de sluizen van de hemel voor jullie open en zegen in overvloed op jullie land laat neerdalen. Ik zal de sprinkhamel schadelijk maken, zodat hij de opbrengst van de aarde niet meer kan verwoesten enzovoort. God geeft zegen. De tiende is een mooie manier om te partneren met God. Partner te zijn met Hem. En ik gun je, ik hoop dat je iets krijgt van je baas. Een bonus. 13e maand. Wat het ook is. Denk aan de Heer. De Heer, ik eer u met al mijn eerstelingen. Ik ga een beetje afronden. Hier is nog één mooi ding. Andere dingen, misschien volgende week nog. Eén mooi ding. Nummer 6. Geef je offer in geloof een naam, een bestemming. We hebben het in deze tijd over Jacob. En Jacob deed iets heel moois. Regelmatig gaf hij een nieuwe naam. Benoemde hij iets. Waarvan hij zag dat God het aan het doen was. En ik geef je gauw even een paar voorbeelden. Nummer 1, Genesis 35. Zijn vrouw Rachel, die baart een zoon. Maar ze sterft daar direct daarna. Ze noemt haar zoon Ben-Omi. Dat betekent zoon van mijn pijn. Zoon van mijn pijn. Maar Jacob, de vader, en hij is dus net zijn vrouw verloren. Hè? De vrouw waar hij zo van hield. En hij zei, nee, ik noem je niet zoon van mijn pijn, maar zoon van mijn rechterhand, Benjamin. Zoon van mijn rechterhand. Hij benoemde het opnieuw. Je weet het voorbeeld van Jacob naar Israël, Genesis 32. Bedrieger, een nieuwe naam. Prins met God, vechter met God. Genesis 28, waar Jacob de openbaring heeft en dan zegt hij, deze plaats heet de eerste Luz, geloof ik. En hij zegt, ik noem hem Bethel, huis van God. Deze plaats, hier is het huis van de Heer, huis van God, nieuwe naam. De vierde, het gevecht, Genesis 32 vers 1, het gevecht van God. Waar Jacob verder trekt. Plotseling verschijnen de engelen van God op zijn weg. En dan zegt hij, dit is een leger van de Heer. Dit is een gevecht van God. Hij noemt dat Machanaim. Er komt een gevecht aan. Er gebeurt iets. En hij zegt, dit is de, mag ik het zo zeggen, de strijd van de Heer. Dit is God die strijdt voor mij.
En hij noemt die plaats Maganim. En de vijfde die ik wil noemen, vijfde voorbeeld, Genesis 32, vers 31. Hij noemde die plaats, Jacob noemde de plaats Pniel. Waar hij God had ontmoet, hij zegt, ik heb God gezien van aangezicht tot aangezicht. En ik leef nog. Maar ik ben in leven gebleven. Mijn leven is behouden gebleven. De laatste gedachte. En ik weet dat we een paar minuten uitlopen. De laatste gedachte. Als je je hart voor het huis offer gaat voorbereiden. Wat ga jij een naam geven? Zoals je weet is er een kan je hier iets opschrijven. Waar geloof je God voor? Volgende week zijn er mensen die bidden met je mee. Iemand van het team die bidt mee met jou. Als je het offer kon brengen. En met wat je hier hebt opgeschreven. En ik wil je bemoedigen om dingen opnieuw te gaan noemen. Mijn kind kent God nog niet. Mijn kind zal Jezus volgen. Ik heb geen baan, ik zoek een baan. Ik zal een mooie baan krijgen. Ik heb geen huis, moeilijk te kopen tegenwoordig. Ik krijg het huis van de Heer, hij zal voorzien. Ik ben nog single, ik ben met de partner die God voor me heeft. De dokter zei, dat ziet er niet zo heel goed uit. Ik heb niet zo goed nieuws voor u. Jezus heeft heel goed nieuws voor je. Hij is je geneesheer. Welke dingen ga jij opnieuw benoemen? De kerken lopen leeg in Nederland, toch? De kerken lopen weer vol in Nederland. In Brabant, ja, weet je wel, met al die dingen van de kerk en zo, wat we allemaal hebben gelezen in het nieuws. Ja, de kerk heeft niet zo'n goede naam meer. De kerk heeft de gunst van de mensen in Brabant. Waar geloven we de Heer voor? Wat gaan we opnieuw benoemen? En ik ben hiermee bezig. Je moet zo opletten wat je uitspreekt. Maar Jacob had het door. De zegen van de Heer. Wacht even. Ik ga de zegen van de Heer hierover uitspreken. Ik geloof dat God een zegen. Ik geloof dat God iets gaat omdraaien. Hij brengt licht in de duister. Deze wereld was in duisternis. Jezus heeft het licht gebracht. Dus bid ervoor komende week. Wat kan ik gaan hernoemen, opnieuw benoemen in mijn offer wat ik breng, in mijn offer van geloof en van visie en van verwachting en van dankbaarheid voor wat God al heeft gedaan. Amen. We gaan bidden. Heer, dank u wel voor uw woord. Dank u wel dat u zo ons roept om partners te zijn van wie u bent en wat u allemaal doet. Heer, we zijn u dankbaar dat we dit mogen doen. Dank u wel, Heer, dat we verschil mogen maken. Dank u wel dat u ons oproept om een partner te zijn in alles wat u nog wilt doen. U zei, de glorie van de komende tempel, het komende huis zal groter zijn dan dat van het vorige huis. Dank u wel, Heer. We geloven u voor kerken die voller zijn dan vroeger. We geloven u voor duizenden en duizenden mensen erbij die Jezus gaan leren kennen. Dopelingen, alfacursussen overvol, mensen die u gaan leren kennen. Mensen die nieuwe vrijheid gaan ontdekken. Die op hun beurt weer een verschil gaan maken. Andere mensen gaan helpen om Jezus te leren kennen. Dank u wel voor uw plan. Ik weet welk plan ik heb. I know the plan I have for you, CLC Den Haag. I know the plan I have for you, CLC Tilburg. I know the plan I have for you, CLC over dit land in België. Plan to prosper you. Not to harm you. Dank u wel dat we daarin mogen investeren. In Jezus' naam. In Jezus' naam. Amen. Hey, laat nog even gaan staan. Ik wil je vragen, het komende lied wat we gaan zingen. Do it again, Heer. Dat je je geloof aan het bouwen bent. Als je dit offer voorbereidt. En misschien heb je speciale gebedspunten. Heer, doe het, Heer. Draai het om, Heer. Draai die situatie om ten goede. Heer, u kan het. U gaat het opnieuw doen. Laat het moment uitstrekken naar de Heer. Laat onze handen opheffen. Ons uitstrekken. I know the plan I have for you. Ik weet de plannen die ik heb voor je. Zegt de Heer. Plannen om je tot voorspoed te brengen. In Jezus' naam. Laten we het zingen. En ons uitreiken, uitstrekken naar de Heilige Geest. Op dit moment.